Ik was een 14-jarig meisje ongeveer die naar de kerk kwam toen mijn ouders 2 jaar daarvoor ongeveer waren gescheiden. En ik was dus een heel driftig meisje die om alles ruzie kon maken. Nee, ik had de beste band met mijn moeder, maar ook eigenlijk de slechtste band met mijn moeder. Omdat de ene momenten was het heel goed samen, maar om de kleinste dingen dan kon ik zaken gewoon niet loslaten. Dus ik was heel opstandig eigenlijk tegen de situatie en dat uitte zich naar mijn moeder toe en ook in situaties buiten als iets was wat ik onrechtvaardig vond. Dan liet ik dat gelijk weten, ook al ik er niet veel mee terug zou verdienen. Dus dit uitte zich ook naar mijn vriendinnen toe, vrienden. Daarnaast was ik heel vrolijk naar mensen toe. Ik was heel vrolijk, outgoing, zeg maar, enthousiast of spontaan zouden mensen mij omschrijven. Alleen als ik alleen was, dan was ik gewoon heel verdrietig eigenlijk, eenzaam, leeg. En ik zorgde ervoor dat ik mensen bij elkaar bracht, dus dat we leuke dingen konden doen, zodat ik in het weekend wat leuks kon doen. Maar eigenlijk door de week dan eigenlijk maakte ik mezelf vol met heel veel series kijken, zodat ik eigenlijk mijn eigen leven kon pauzeren. Omdat ik gewoon niet gelukkig was. En in het weekend zorgde ik ervoor dat er leuke dingen werden gedaan en dat we samenkwamen, zodat ik dan plezier had en dan leuk had. En in die tijd kwam ik ook gewoon naar de kerk. En ik leerde meer over God en ik zag veranderingen in mijn moeders leven juist gebeuren. Maar heel lang bleef ik mijn moeder als pilaar in mijn leven houden, in plaats van dat ik God mijn pilaar maakte. Dus iets wat gebeurde, dan belde ik mijn moeder op van dit is aan de hand. Helemaal hysterisch eigenlijk, emotioneel en wetende dat God in haar leven al had gewerkt. Eigenlijk haar geloof willen lenen voor wat ik dan meemaakte. En vaak genoeg werd ik wel eens door een pastoor gebeld die dan met mij ging bidden, want dan was mijn moeder voor mij aan het strijden. En zij maakte zich dan natuurlijk zorgen voor mij en dan werd er gebed met mij gedaan. Maar in die tijd ik kwam, maar ik was het geloof aan het lenen, zeg maar, om het zo te noemen. En niet mijn eigen geloof aan het toepassen. Ik was in de kerk en ik bleef gewoon de dingen ook eigenlijk op mijn eigen manier doen. Dus ik was wel in de kerk, maar ik ging ook nog uit. Ik liet dingen niet los wat God al van mij vroeg om los te laten. Dus ik was eigenlijk gewoon niet bekeerd. Dus ik geloofde in de God, wat velen doen. Maar ik kwam niet bekeerd tot God. Dus, en zelfs zo had ik dus gewoon eenzaamheid, verdriet en die leegte gewoon in mij. En dat ik ook dus vaak genoeg waren onderweg naar de kerk, had ik hele ruzie met mijn moeder. En dan als we dan hier in de kerk waren, dan was het allemaal rustig en na de dienst was het weer oké. Maar dat was bijna een routine. In de tussentijd begon ik het geloof echt toe te passen en zag ik in mijn fysieke leven of financiële leven zag ik Gods werk gebeuren. Dus echt allerlei doelen die ik wilde zien, dat behaalde ik samen met God. Maar het was wel een frustratie die zich opstapelde dat ik die zelfbeheersing eigenlijk nooit had. Die ik heel graag wilde en ik bad tot God, ik wil het heel graag. En zo begon ik meer oor te hebben voor de geest van God. En parkeerde ik even de financiële doelen die ik had en zag dat het belangrijker was om voor me innerlijk juist te strijden. Omdat daar de meeste frustratie zat. En in de tussentijd heb ik al kennis gemaakt met de vasten van Daniel die er waren in de kerk. Maar eigenlijk allereerst begon ik de tijd die ik had te verplaatsen met christelijke dingen. Dus ik begon geen films van de wereld te kijken, maar ik keek films die christelijk waren. Maar de tijd die ik dus eigenlijk vrij zou moeten hebben, die besteedde ik niet voldoende om juist eigenlijk meer te investeren. Dus ik keek niet meer naar wereldse dingen, muziek, de tijden dat we in het vasten waren. Ik zat niet op social media en dat bracht juist dat ik weer in balans kwam. Maar echt de vasten van Daniel, wat de verandering heeft gebracht, was ook dat ik dus die social media's niet meer volgde. Dat ik niet meer al die tijd daaraan besteedde. Maar dat ik ook echt gewoon in mijn gedachten meer toewijde om verbonden te zijn met God. Dus echt gewoon te vragen van wat wilt u van mij? Gewoon bidden. De momenten die ik had op werk, dat ik als ik in het toilet was een gebed te doen.
Er waren ook nachtwakers op vrijdagen die echt gewoon, dat was echt wel alles voor mij. Omdat die waren echt gefocust op het zoeken van de Heilige Geest. En dat zag ik echt als een date met de Heer Jezus eigenlijk. Want ik bereidde me echt heel die dag voor naar die nachtwaken om 10 uur 's avonds. Dus echt gewoon mijn voorbereiding in hoe ik me ging aankleden, in mijn gedachten, in de dienst die ik bijwoon. Dat ik echt het woord las, zo min mogelijk met anderen probeerde te praten. En dat bleef ik dus doen in die tijd. Ik zag ook van de tijden daarvoor dat ik juist de Heilige Geest zocht, dat ik bad, dat ik heel erg bezig was met het hoe. Van hoe zal het dan gebeuren en wanneer gaat het gebeuren, hoe zal het dan zijn. En dat leidde mij juist af om de Heilige Geest te ontvangen, omdat ik daar meer mee bezig was in plaats van ik geef mijn alles en het zal dan gewoon gebeuren. En hoe was die ontmoeting? Hoe gebeurde het? Waar, wanneer? Ja, het was een nachtwaken in Den Haag dus. De laatste nachtwaken van die reeks van de vasten van Daniel. En het was gewoon zoeken van de Heilige Geest op dat moment. En helemaal niet afleiden, mijn gedachten echt toewijden aan de Heilige Geest. En gewoon echt bidden en mijn alles eigenlijk overgeven. Dus geen doelen voor mezelf houden, niet eigen mening voor mezelf houden of gelijk willen hebben. Gewoon echt jezelf overgeven en willen dat God dus de leidsman is in alles. Dus het maakt niet uit wat ik denk, maar wat vindt de Heer Jezus eigenlijk. En dat in elk aspect van mijn leven dat willen overgeven. Ook de dagen daarna dat kennis tegen mij zei, oh ja, er is iets met Merel, ze is anders dan normaal. Dus gewoon heel vredig met dingen en gewoon blij. Ook echt blij, zeg maar, van binnen. Merel vandaag is in ieder geval die heeft God als mijn pilaar en ook niet te emotioneel door situaties. Dus ook al ik bekeerd was, dan kon ik toch wel, als er iets gebeurde in mijn leven, dan die een beetje onzekerheid krijgen. En dat je denkt, oh, komt het wel goed? Maar door de Heilige Geest, echt die zekerheid van binnen, vrede, liefde voor anderen, begrip willen hebben voor anderen. En gewoon dingen loslaten. En die zelfbeheersing ook naar de mensen die dierbaar voor mij waren of zijn. En gewoon goed met elkaar om kunnen gaan. En vaak, dan hoor ik gewoon van, je bent echt nu wel anders. Je hebt niet dezelfde manier, in ieder geval niet die Merel die in alles het laatste woord, zeg maar, wilde hebben met mijn vrienden. En het is nu gewoon echt blijdschap. Dat is het ook vooral. Want ik liet heel veel zien alsof ik blij was, omdat het leuk was op dat moment. Maar nu is het gewoon echt dat ik blij ben. En als ik thuis ben alleen, dan is het ook gewoon prima. En vaak daarvoor was ik gewoon wel eenzaam. En nu heb ik voldoende aan de geest van God.